Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik met jullie een nieuwe trendeditie van Essence uittesten, namelijk de Everyday is a Mystery collectie. Ik heb deze zelf alweer een tijdje in huis, maar het is eigenlijk tijd om deze eens uit te gaan proberen. Ik ben zelf ook wel heel erg benieuwd naar deze collectie, althans wat de producten doen. Dus mocht je benieuwd zijn of het de moeite waard is om deze producten aan te schaffen, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Nou, wat wil Essence met deze collectie eigenlijk neerzetten? Deze collectie is in samenwerking met Beauty Bands. Zij schijnt een bekende TikToker te zijn die best wel uiteenlopende make-up looks laat zien. Ze kan zichzelf transformeren tot de meest bijzondere dingen zoals een vlinder, een vampier en dat soort dingen. Ik ken haar zelf niet, ik ben zelf niet bekend met TikTok. Met deze collectie wil Essence eigenlijk uitstralen dat je elke dag kan zijn wie je wilt zijn. Omdat Beauty Bands dus zichzelf transformeert in de meest uiteenlopende karakters, zie je dit ook terug in de collectie. Ze hebben dus samen producten ontwikkeld die alles mogelijk zouden kunnen maken. Extravagante oogmake-up, super verzorgde lippen en er zitten ook wat coole beauty tools bij. Individuele make-up stijlen zouden gegarandeerd zijn met deze collectie. En het motto is dan ook, wees wie je wilt zijn. Ik heb allereerst het oogschaduw en eyeliner paletten. En dit paletten heeft de naam 01 Who Would You Like To Be Today gekregen. Heeft dus hele leuke, bijzondere kleuren erin zitten. Dit zijn de eyeliner kleuren en de rest is dus oogschaduw. Het palet heeft dus 12 verschillende kleuren. Van mat tot sprankelende kleuren en ook nog glanzende kleuren. Wat de set zo speciaal maakt is dus dat ze 3 Higa pigment eyeliner texturen bevatten. En die worden geactiveerd met water. Je kunt dus het kwastje wat erbij zit heel makkelijk nat maken. En dan kun je de rode, groene of zwarte kleur aanbrengen als eyeliner. Het precisiekwastje zou je ook fantastische vormen en patronen laten creëren. Dan hebben we ook 2 plumping lipglossjes. Dat zijn deze. Met de namen 01 Dragon, dat is deze. En 02 Everyday, dat is deze. Je zou dus met deze lipglossjes vollere lippen krijgen. En ze stimuleren de bloedsomloop van de lippen om zo'n plumping effect te verkrijgen. Ik heb deze toevallig al gebruikt en ik heb ook het idee dat er iets van menthol in zit. Want dat merkte ik dus terug toen ik hem aanbracht. Er zit ook voedende jojoba olie en vitamine E in. Dan heb ik als laatste de pH Reacting Blush Stick. En dat is deze. Met de naam, als ik dat kan lezen hoor, 01 We Need More. Dit is een blush stick met een crème textuur. En deze die transformeert dus op een magische wijze van paars in het roze bij het aanbrengen. De kleur past zich dus aan de individuele pH-waarde van de huid. Dus dat zijn eigenlijk eventjes de dingetjes die ze nu over deze collectie vertellen. Ik ga ook zo meteen beginnen met de blush stick. Dus er waren ook nog wat andere tools zoals een make-up sponsje en een haarband. Die heb ik beide niet gekocht. Ik ben puur voor de make-up producten gegaan. Dus ik ga eventjes de spullen erbij pakken en dan gaan we maar eens eventjes kijken wat de producten doen voor mijn gezicht. Laten we allereerst de blush stick maar eens gaan swatchen. Hij is dus inderdaad paars van kleur. Je kunt hem gewoon omhoog draaien. En ik ga hem gewoon even swatchen. Zo ziet hij er dan uit. Op mijn hand zal het er anders uitzien dan op mijn gezicht. Maar hij wordt dus licht roze. Ik ben wel heel erg benieuwd. Ik zal even een haarbandje in doen en dan gaan we gewoon deze aanbrengen. Ik heb mijn gezicht nog niet afgepoederd omdat het dus een crème stick is. En ik dacht, ja, dat is niet zo handig als ik er overheen ga terwijl er al poeder overheen zit.
Ik zal het kwastje of het spiegeltje gebruiken die in paletten zit. Dus laten we gewoon eens even gaan kijken. Oh, kijk, dan is die best al wel heftig. Ik ga hem natuurlijk zo even blenden hoor. Dus dit ziet er natuurlijk heel heftig uit. Ik heb even een kwastje erbij gepakt. Maar hij is best wel goed qua pigment. Dan zie je toch wel weer dat het pigment eigenlijk op mijn hand veel lichter was als op mijn gezicht. Ik heb dus even een kwastje. Ik ga hem een beetje inblenden, want dat ziet er natuurlijk wel mooier uit. Oké, dat ziet er wel heel leuk uit. Ik moet wel zeggen, ik moet het dus zo nog wel afpoederen. Dus ik weet niet wat het na het poederen zal gaan doen. Of de kleur net zo intens blijft. Maar voor zo ziet het er wel heel leuk uit, moet ik zeggen. Ik zal hem even afpoederen en dan kunnen we even kijken hoe het er daarna uitziet. Want dat is natuurlijk wel even belangrijk om te weten ook. Zo ziet hij er dan uit als het afgepoederd is. Ik heb zelf het idee dat hij een stukje toch lichter is geworden. Dat is op zich logisch, want je gaat er met een poeder overheen. Je ziet hem nog wel, maar hij is wel echt een stuk meer vervaagd als wat hij eerst was. Maar op zich is het concept, het werkt wel. Dus dat is natuurlijk top. Dan gaan we door naar het oogschaduwpaletten. Deze is dus gemaakt van stevig karton en ziet er verder prachtig uit. Ik zal allereerst even wat kleuren swatchen. En ik ben wel heel erg benieuwd ook. Ik pak ook even twee eyelidertjes mee hoor. Die zien er dan zo uit, deze kleuren. Ik heb niet de allerdonkerste kleuren gepakt. Maar ze zien er wel mooi uit. Ik ben heel erg benieuwd wat voor look ik hiermee ga kunnen maken. Ik zal jullie weer even wat inzoomen. En dan zullen we eventjes kijken wat voor look we hiermee kunnen gaan maken. Want ik ben wel benieuwd. Oké, jullie zijn wat ingezoomd. Ik ga beginnen met een basiskleurtje. En dat is 2712. Die naam heeft hij gekregen. Dat is dit kleurtje. Die ga ik gewoon een beetje als basiskleur aanbrengen. Ik ben benieuwd. Ik heb mijn ogen al geprijpt. Zoals altijd. Dus dat is verder prima. En je ziet deze wel, maar hij is vrij licht. Maar dat is als transitiekleurtje eigenlijk helemaal niet zo erg, vind ik zelf. Ik ga niet met de glitter werken. Ik heb ook al een andere ooglook hiermee gemaakt. Dat kan je zien op de blogpost die online is gekomen. Ik zal de link ervan even in de beschrijving zetten. Dan ga ik verder met de kleur Karma. Dat is de oranje kleur in het paletten. Deze. Daar ga ik wat diepte mee proberen te creëren. Ik ben wel benieuwd naar het pigment hiervan. Hij neemt goed op het kwastje. Die zie je dan gelijk een stuk beter tot zijn recht komen. Ik ga voor een vrij lichte look, want ik wil eigenlijk een beetje een donkere eyeliner gaan pakken. Ik zit te denken aan de roze eyeliner. Ik ben wel heel erg benieuwd hierna. Zo, dan vind ik dit eigenlijk al prima. Ik ga dat uiteraard eventjes blenden met elkaar. Zodat in ieder geval de harde lijnen er een beetje uit zijn. Deze heeft niet zo heel veel nodig natuurlijk. Dan ga ik door met de paarse kleur. En die heet BB. Dat is deze. Die ga ik op de buitenste ooghoeken aanbrengen. Oftewel de outer V. Ik ben heel erg benieuwd. Neemt goed op. Dat is altijd positief.
Ik druppel dat er gewoon altijd als een soort, als het ware, een beetje op. Ziet er niet verkeerd uit, moet ik zeggen. Maar ik ben wel heel benieuwd wat hij gaat doen als ik die ga blenden. Want ik heb zo het vermoeden, dat is mijn eerste conclusie, dat hij een beetje zo uit... Dat hij een beetje zal vervagen, zeg maar. Maar goed, dat is wat ik zeg, een conclusie. Valt nog wel mee. Ik had verwacht dat hij meer uitloop zou hebben. Althans vervaging. En dat hij dan misschien een beetje onder de ogen zou gaan zitten. Maar het valt me reuze mee. Dan gaan we met de lichtroze kleur. Dat is de kleur Elfie. Dat is deze. Gaan we op het bewegend ooglid. Ook wel benieuwd naar Elfie. Ik vind de namen wel leuk bedacht. Hij neemt goed op weer. Ja, ik vind hem eigenlijk wel een mooie zachte look geworden zo. Maar dat heb ik dus bewust gedaan omdat ik denk, ja, je gaat met die intensere eyeliner werken. Dus ja, zometeen is die echt super intens en dan, ja. Is dat een beetje naar als het ook wel zo'n intense ooglook is? Ik vind dit er op zich al wel leuk uitzien. Dan ga ik in de kleur Subi. Dat is deze. Ga ik eventjes aan de binnenkant van de ooghoeken. En het wenkbrauwpot doen. Voor een beetje highlighting. Ja. Dan ziet het er zo uit. Ik vind het leuk. En dan ga ik met de Schijnichtsel. Duits. Deze eyeliner ga ik aanbrengen. Maar ik moet dus even mijn kwastje voor nat maken. Dus ik ben dan zo terug en dan gaan we kijken hoe dat eruit ziet als ik die aanbreng. Ik ga overigens niet het kwastje uit het palet te gebruiken. Maar ik heb even een eigen kwastje. Want het kwastje ziet er niet heel fantastisch uit. Ik zal hem zo meteen... Ik kan even kijken of ik hem nog even kan laten zien. Het is namelijk zo'n kwastje. Hij is op zich wel vrij fijn hoor. Ziet er ook wel leuk uit, maar hij is vrij hard. Dus ik heb liever een eigen kwastje, want ik heb zelf gewoon wat dat betreft de wat betere kwastjes hiervoor. Dus nou, dan gaan we gewoon eens even in dippen. Hij is nat gemaakt. Oeh. Heel benieuwd hoor. Maar ik zie ook letterlijk niks gebeuren. Ja, hij is echt heel licht. Ja, je moet heel goed kijken, wil je hem zien. Dus... Ik had verwacht dat die wat feller zou zijn. Ja, je moet echt heel goed kijken. Ik zie hem nu zelf wel iets beter. Maar je moet heel goed kijken, wil je hem zien. Ik zal de look eventjes afmaken met een mascara en een oogpotlood. En dan kunnen we even zien hoe het er dan uitziet. Maar de eyeliner is dus vrij subtiel. Zo ziet hij er dan uit als hij helemaal afgemaakt is. Als ik echt goed in de spiegel kijk, zie ik de kleur wel. Maar het is wel minder fel als ik had verwacht, die eyeliner. Maar op zich, het ziet er wel leuk uit. Dan door naar de twee lipglossjes.
Ik zal ze er nog eventjes swatchen. Ik ben benieuwd. Kijk, van deze weet ik het al een beetje. Deze is de eerste is een beetje transparant met een glittertje. De andere heeft al echt meer kleur. Kijk, zo zien ze eruit. Dit is die transparante, dit is die met kleur. Ik ga die met kleur zo ook aanbrengen. Want daar ben ik zelf wel heel erg benieuwd naar. Die transparante was op zich wel leuk, maar het is niet heel bijzonder. Dus ja, laten we die eventjes aanbrengen. Zo, we gaan weer even dat spiegeltje pakken. Dat is toch wel handig, hè, zo'n spiegeltje in een palette. Ja. Ah, het ziet er heel leuk uit. Het kwastje is ook best wel fijn. Hij heeft wel gewoon zo'n kwastje. Maar het voelt op zich wel fijn aan. Ik vind het wel een leuk kleurtje. Ja, ik vind het niet heel verkeerd. Ik vind het op zich wel heel leuk. Nou, mijn eindconclusie van deze collectie. Ik vind deze stick heel erg leuk. Ik vind dat hij echt een mooi blush effect geeft. Ik vind het jammer dat het na het poederen een beetje vervaagt. Het lastige van dit soort producten is ook vaak dat als je ze over je poeder heen aan gaat brengen, ze niet zo makkelijk meer blenden omdat je gezicht dan wat stugger is vanwege de poeder. Dat maakt het wel lastig. Je ziet hem nog wel, maar ik vind wel dat hij wat vervaagt. Maar ik vind het op zich wel een heel geslaagd product, moet ik zeggen. Het oogschaduwpaletten vind ik heel leuk. Ik vind, je kunt er echt inderdaad wel gewaagde looks mee maken. Dat moet je ding zijn. De eyeliner die valt me eerlijk gezegd een klein beetje tegen. Omdat ik dus had verwacht dat die iets feller zou zijn. Uiteindelijk als ik goed in de spiegel keek, zag ik hem wel. Maar het was niet dat ik dacht van nou, dit is echt het felle effect wat ik zelf had verwacht. Dus ik denk dat ik ze eerder als oogschaduw zou gebruiken dan als eyeliner. Maar op zich wel een heel leuk paletten ook. De lipglossjes vind ik heel leuk. Deze is niet heel bijzonder omdat hij transparant is met een klein glittertje. Hier merk ik heel erg de menthol in. Dat heb ik bij deze kleur dus niet. En deze kleur vind ik echt wel heel erg leuk staan. Ja, plakt natuurlijk wel. Het is lipgloss, maar ik vind het wel een hele leuke kleur. Dus ik vind het wel weer een geslaagde collectie. Deze collectie ligt op dit moment in de winkels. Voor deze collectie geldt wel op is op. Maar Essence, momenteel is het een beetje lastig omdat Essence heel veel collecties uitbrengt. En dan zetten ze in dezelfde maand neer. Dus soms vraag ik me af, joh, kloppen de maanden helemaal? Maar ja, als je benieuwd bent naar deze collectie, dan zou je gewoon eventjes de schappen in de gaten kunnen houden. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of je misschien de collectie inmiddels al hebt gevonden. En of dat je er al wat van hebt gekocht. Of dat het een collectie is waarvan je zegt, ja, ik zou hem skippen. Dat kan natuurlijk ook. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, daar staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt, krijg je een melding zodra er een nieuwe video online staat. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doei!